Dan zegt advocaat Silveran dat de eisen in de zaak rond de drugshandel met de containers in de Curaçaose haven erg hoog zijn. Eerder deze week werd bekend dat het Openbaar Ministerie tegen 9 verdachten straffen van 5 tot 15 jaar eist, omdat ze in totaal bijna 2000 kilo cocaïne hebben laten passeren via de containers van Curaçao en op die manier drugssmokkel hebben uitgevoerd. Het gaat volgens advocaat Athena Silveran, die de verdediging voert voor Jerno R. en Sidney K., die beide hoge straffen tegen zich hoorden eisen, namelijk 12 en 8 jaar, zegt ze dat ze verbaasd is over de hoge eisen, omdat die in vergelijking met vergelijkbare zaken, bijvoorbeeld in Europa, veel hoger uitvallen hier dan in Europa. En volgens haar is dat niet in de haak en daar heeft ze tijdens haar pleidooi ook op gewezen dat er wel een soort gelijkheid in dergelijke zaken zou moeten kunnen zijn, omdat Curaçao natuurlijk via het Koninkrijk ook onderdeel uitmaakt van Europa. Dus wat haar betreft zijn de strafeisen te hoog.